aan het filmen. Sorry? Zijn we aan het filmen? Ja, het is een klein rubriekje over hoe je geld kan besparen. En dan zometeen alles terugbrengen en dan... Nee, dat is niet de bedoeling. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het is de gierige gast op je beeldscherm. Mijn naam is Niels. En ik ben Martijn. En wij gaan vandaag jullie laten zien hoe je gratis merkkleding kunt scoren. Wat zegt nou eerlijk? Kleding is gewoon super duur. Super duur. Super duur. Een leuke woordspeling, scoren. We gaan dat namelijk doen bij de winkel Score. Ja. Als je daar namelijk kleding koopt, krijg je 5% van je aankoopwaarde terug. Dat krijg je dan op een soort spaarpas. Dus stel nou als ik een broek van 100 euro koop, dan krijg ik 5 euro op die spaarpas. Dus als wij nou gewoon 5 broeken kopen, ter waarde van 500 euro, dan krijgen we 25 euro terug. Kunnen we die 25 euro uitgeven aan een mooi shirtje en dan brengen we daarna al die broeken weer lekker terug. En we gaan het shirtje. Ja, alleen één probleem. Deze theorie is heel leuk op papier, ja. Maar we weten niet of het werkt in de praktijk. Dus daar gaan we achterkomen. Het zou zomaar kunnen dat we zometeen met 500 euro aan teringleken kleding van de Score opgezadeld zitten. Nee, deze video is niet gesponsord, nee. Ja, voor de echte gierige kijkertjes onder jullie, we gaan natuurlijk iets kopen. We gaan uiteindelijk met een shirt of een, weet ik veel, broek, een item eindigen. Die gaan we uiteindelijk verloten aan een van jullie, dus ik zou zeker even blijven kijken tot het einde. Misschien is hij gewoon voor jou. Ik zie daar al een score. Score! Dit wordt hem, ja. Jullie hadden toch ook iets van een dingetje dat je 5% van je aankoop op een pasje kreeg, ja, of zo? Ja, een pasje sowieso, dat is een klantenkaart van. Oké, dan moet ik eerst een klantenkaart hebben natuurlijk. Je spaart elke keer dus 5% van het totaalbedrag wat je uitgeeft bij ons. En wanneer kun je dat uitgeven dan? Tot je genoeg hebt gespaard wat je dat zelf vindt, zeg maar. Maar is het stel, je koopt nu 500 euro kleding. Stel, je hebt, laten we zeggen, je hebt 20 euro korting opgespaard. Ja? Dan als je twee items afrekent, dan kan je de gele 20% of 20 euro eraf halen. Stel dat je 20 euro hebt, kun je niet zeggen, oké, ik wil dit en dan gelijk dit. Je moet er daarna nog iets bij. Altijd twee items. Maakt niet uit hoeveel de twee items kosten. Dus laten we zeggen, je hebt twee paar sokken. Dus eentje van allebei een tientje. Dat wordt 20 euro totaal, dan krijg je dat gratis. Je moet wel altijd twee items afrekenen, dan wil je de gele korting eraf halen. Waarom moet je twee items? Omdat je dan altijd gratis dingen gaat weggeven en dat is dan weer niet de bedoeling. Pasjes gratis, kan hem sowieso voor jou. Ja, doe maar. Kort die 59,95. Ja. Connect card, what's dit is that? Hem. Er staat wel geteld 3 euro op. 3? Hoeveel heb je gekocht dan? Van 60 euro. Je hebt geen 100 euro meer op je rekening. Jawel, maar ik wilde even testen en ik ben ook achter iets gekomen. Een klein haakje. Ja. Namelijk, je krijgt wel dus allemaal geld hierop. Ja. Maar als je het wil uitgeven, moet je daarnaast ook iets anders weer kopen. Dus je krijgt niet volledig iets gratis. Je kan het alleen inzetten als je iets anders daarnaast koopt. Dus je moet minimaal 2 items kopen. Maar ik dacht dus, wat als je dat item daarna ook gewoon weer terugbrengt? Oh ja, inderdaad. Zo, hey, smartass. Oké, nou duidelijk. We weten in ieder geval dat het werkt en hoe het werkt. We moeten gewoon meer bulk halen. Ja, dus jij 300 euro, ik 300 euro vol inslaan. Maar wel dezelfde pas gebruiken. Wel dezelfde pas. Ik ga dan wel weer nog een keer, want ik kan dat zo goed geld uitgeven. Ga je doen? Ja. Nou, tussenstand. Ik heb nu 15 euro plus 3 euro, 18 euro op het pasje, motherfucker! Doe niet alsof iets heel stoers is, alsof je iets hebt bereikt. Het is gewoon iets kopen. Dus het is gewoon gelukt. Ik heb een taak gekregen, ik heb het volbracht, het is gewoon okay. Cool, ja? Ik laat je nu zien wat iets kopen is. Ja, maar echt. Maar echt, nu ga ik shit kopen, gek. Bulkwaarde van 300 euro, toch? Zoiets. Gaan we doen. Erbij. Ja, doe maar graag. Ja? Nog even eerst je passie nog. Ja. Martijn. Martijn. Klopt. Ja. 17,90. Oh, top. En nu? Je zou het van je tweede artikel af kunnen halen. Ik spaar wel even. Ik zou even doorsparen. Ja. Hello, ladies and gentlemen and little friends. Is het gelukt? Is het gelukt? Is het. Wat? Juist ook gelukt? Ik heb echt. Wat? Nou, maar ik heb aankopen gedaan, jongen. Niet. 350 euro. Er staat nu ruim 35 euro op de pas.
Nou, daar kan je toch wel een mooi shirtje van halen, toch? Zeker. Dus. Ga jij dat doen? Nou ja, eerst dit terug. Nee. Eerst shirt kopen. Eerst shirt kopen. Ja, laat mij dan maar kopen. Ik heb meer stijl dan jij. Even een lachband eronder plakken, jongens. Kijk eens. Die doen we met hem, ja. Maar een vriend van jou net ook hier? Ja. Hetzelfde pas ook geschopt. Hetzelfde jasje. Klopt, ja. We zijn het opnemen. Wordt 4,95 dan nog voor je, man. Oké. We gaan aan het filmen. Sorry? Zijn we aan het filmen? Ja, het is een klein rubriekje over hoe je geld kan besparen. En dan zometeen alles terugbrengen en dan... Nee, dat is niet de bedoeling. Oké. Okay. Het is gelukt. Ja, toppie man. Ik heb dit shirt. Je kon niks beters. Nou ja, ik zat alleen de prijs te kijken, hè. Ja. Dus we hadden 20 en 30 euro. Ja. Of nee, 30 en 40 euro. En deze was 40 euro, dus moest ik 4 euro wel bijbetalen. Maar anders hadden we zeg maar, geld op de pas staan die we niet zouden gebruiken. En dat was super zonde geweest. Oké, okay, maar deze hoef ik niet? Nee, maar die is voor de kijker. Oké. Okay. Nou, dan is deze voor een van de mensen die nu aan het kijken is. Geef het even aan in de comments als jij deze heel graag wil hebben. En dan komen we persoonlijk bij je afleveren. Ja, maar nu is nog het dingetje dat al die kleding moet teruggebracht worden. Precies, maar dat ga ik dat lekker ga niet, ik doen. Ook niet doen. Ik ga niet langer met deze tassen lopen. You! Jij mag ook een keer, kom. Jij mag ook een keer even een taak hebben. Ja, de kussentaak. Hey, you, even één ding. Is dit 500 euro in deze tas? Tassen. Als dat niet geregeld kan worden, dan zijn we de lul, hè? We kunnen ons huur niet betalen. Dus jij draagt nu een zware last op je schouders. No pressure. Hey man. Ik heb iets voor jullie. Ik kom het allemaal terugbrengen. Ik kom het allemaal terugbrengen. Wat dan? Ja, een beetje financiële tegenvallen. Allemaal vandaag gekocht ook nog. Ja. En alles moet terug. Ja, helemaal wel. Ik vind het, ja, ik heb er een beetje een vreemd gevoel over. Dan kan ik jullie ook uitleggen waarom. Ik zie hier drie verschillende bonnen die vandaag gedaan zijn. Ja. Over de andere winkels, ja goed, daar ben ik niet bij geweest. Ook niet mijn winkels, dus daar kan ik niet over praten. Deze bon, ik heb ze zelf verkocht. Ja. De jas en de t-shirt. Ja. En het is niet één van jullie. Nee, klopt. Dat is een vriend van ons. Vriendmans. Die heeft die verkocht. Ja, ik vind het echt heel vreemd. Jullie komen ook bekend voor, op een of andere manier. Ja. Oh, okay. Het is er gaan bij mij gewoon net te veel belletjes rinkelen op het moment, zeg maar. Deze aankopen zijn dus door een vriend van jullie gedaan. Ja. Hij is er toch niet zo blij mee. Nee, ik kan bellen even. Of, ja, Mati. Hey, ik ben die shit weer aan het terugbrengen, maar ze vertrouwen niet helemaal, dus ik weet niet of jij nog in de buurt bent. Sorry jongens. Ja, nee, dan als jij even je hoofd laat zien van... Kunnen we niet facetimen? We worden gezien dat we gefilmd worden. We worden gezien dat we gefilmd worden. Echt? Ja. Ga maar, ik loop weg. Ga maar, laat me zien. Ik loop weg. Ik vraag het jullie heel eerlijk. Zijn we bezig met het tv-programma? Nou ja, we zijn policies aan het checken. In hoeverre mensen hun policy nakomen. Ja. Het is toch niet tevreden, mag ik terug naar de winkel? Zeker weten. Oké, ja. Nou ja, wij komen onze policy na. En dat zijn we geslaagd? We zijn geslaagd. Jullie zijn geslaagd. Wel een leuke dag. Veel bonnen man die me meteen de hele administratie ook. Ja, sorry. Ik werk erbij toch? Sorry dat je bonnen moet dat geeft niet. Nou, ik hou zeg maar de getekende. Als jullie willen, kunnen jullie die meenemen? Ja, want... Misschien voor jullie administratie. Ja, laten we maar doen. Ja, natuurlijk man. Dat is geregeld. Deze en die, heb je nu alles. Ja. Oké. Hey, heren, dankjewel. Dat ging even iets anders, hè? Ja, ik kwam natuurlijk met die drie tassen binnen, dus ik vertrouwde het al meteen niet. Nee. Maar gelukkig stond Niels ook achter me. Die heeft het redelijk kunnen oplossen. Ja, ik heb op een gegeven moment maar gezegd dat we een programma voor de avond was aan het maken zijn. Wie er allemaal geld jatten van de burgers en of ze hun policy zal naleven. Ja. En toen kwamen ze en denken, ja, dat doen wij. Ik dacht alleen maar, thank God heb je niet door dat we jullie keihard op naaien zijn. Maar het is wel gewoon gelukt, jongens. Dat vind ik best wel lekker. Slecht geregeld van de score. Misschien iets voor jullie nieuwe policy. Ze hebben wel gewoon een ontzettend mooi shirt aan ons gegeven. Die houden we niet zelf. Nogmaals. Die geven we weg aan een van de kijkers. Comment even hieronder als je deze heel graag wilt hebben. Welke maat is die, Martijn? Het is een maat S'je. Jouw maat dus. Helemaal goed. Volgende week zijn we gewoon weer terug met een nieuwe video van Gierig Gasten. En liken, abonneren en zo. Hè? Oud. Oud. Later. Nou, dan blijf ik lekker staan.